Kandidaat Europese verkiezingen bezoekt Feed Design Lab. Venrays Mannenkoor, Nederlands kampioen. Het is vandaag 1 mei. Dit is het Belemaasjournaal. Het Feed Design Lab in Wansum is nu bijna een maand geopend. Afgelopen week bracht kandidaat voor de Europese verkiezingen Wino Zwanenburg een bezoek aan het bedrijf. Op 4 april heeft het Feed Design Lab haar deuren geopend. Op dit moment wordt nog gewerkt aan het in bedrijf nemen van de diverse machines. Het Feed Design Lab is een proeflab voor diervoeding, waar wordt gezocht naar duurzame diervoeding, gebaseerd op alternatieve eiwitrijke producten zoals insecten en algen. En dat wordt een steeds belangrijker issue de komende jaren. Er komt een toenemende vraag naar grote eiwitbronnen, zoals bijvoorbeeld soja. Opkomende landen in China, Azië gaan steeds meer vragen naar dit soort eiwitbronnen. En we zullen daar in Europa dus echt veel meer zelfvoorzienend in moeten worden. Dat willen we ook. We willen ook minder afhankelijk worden van die landen. We willen eigenlijk ook niet continu hele grote eiwitstromen uit die landen halen. Dus daar moeten we in Europa zelfvoorzienend in worden. Maar dan hebben we ook een proeffaciliteit nodig om te kijken, als je dan die nieuwe stromen hebt, wat doen we daar dan eigenlijk precies mee? En dat is precies wat het Feed Design Lab in de toekomst gaat testen. Deze week bracht VVD-kandidaat voor de Europese verkiezingen Wino Zwanenburg een bezoek aan het bedrijf. Met zijn ervaringen in de agrarische sector wil hij zich in Europa hard maken voor de land- en tuinbouw in Nederland. Ik denk dat de meeste mensen die in de landbouw werkzaam zijn ook wel het belang van Europa onderkennen en begrijpen. En ik wil ook het belang van de agri- en foodsector van Nederland BV als het ware daar ook dienen. En als je kijkt naar de regio Noord-Limburg is het ook bij uitstek een regio die een heel sterk profiel heeft. Hè, die heel veel mensen werken en leven van de land- en tuinbouw. En daarom is Europa ook van belang. Wat zijn dan belangrijke dingen als we het hebben over die land- en tuinbouw? Wat moet er geregeld worden in Europa, zodat het beter gaat in Nederland? Nou, er is al heel veel goed geregeld in Europa. Met name dat we al die Europese consumenten, het zijn er 500 miljoen, die ook heel veel Nederlandse producten eten en drinken. Nou, dat die zonder belemmeringen daar naartoe kunnen. Dat we allerlei afspraken maken, dat we daar elkaar het leven niet moeilijk maken, maar dat we juist makkelijk zaken met elkaar kunnen doen. En dat is van belang. En in de aanloop naar deze verkiezingen brengt Zwanenburg diverse bezoeken aan agrarische bedrijven, zoals het Feed Design Lab. Het Onderzoekscentrum voor Duurzame Diervoeding is bovendien ook genomineerd voor de Venrayse Architectuurprijs. Een grote verrassing voor het net gestarte bedrijf. We zijn natuurlijk toch een industrieel gebouw en je ziet dan, je verwacht het eigenlijk niet. Dat was echt een verrassing voor ons, ik had het gewoon niet verwacht. Ik heb al heel veel complimenten gekregen over de uitstraling van het gebouw. En zeker mensen die de veevoederbranche kennen, ja, die zien ook dat dit een heel bijzonder, fris, nieuwe uitstraling gebouw is. Dat wilden we natuurlijk ook heel graag laten zien, want het is ook vernieuwing waar wij mee aan de gang willen. De prijs wordt op 20 juni uitgereikt. Het Feed Design Lab gaat op 13 mei de eerste proeven uitvoeren. Voor het 4e jaar op rij organiseert buurtgroep Smile Landweert op het Schouwburgplein in Venray de verkeersmarkt. Op zaterdag 10 mei staan er diverse organisaties met stands over verkeersveiligheid in Venray. De opening wordt om 11 uur verricht door wethouder Ike Busser. Net als voorgaande edities zijn er diverse organisaties vertegenwoordigd met uitleg en demonstraties. Zo is er een ogentest en staat er een echte alcoholsimulator. Ook buurtgroep Smile Landweert staat op de verkeersmarkt met een stand. Het Venrayse Mannenkoor is afgelopen zaterdag Nederlands kampioen geworden in de hoogste afdeling. Tijdens het nationaal KNZV-concours in Zwolle behaalde het koor een overwinning met een hoog eindcijfer van een 9,4. Met bijna 100 mannen stond het Venrays Mannenkoor op het podium in Zwolle. Onder leiding van dirigent Anton Kropisek brachten zij 5 nummers ten gehore. De dirigent was na afloop van het optreden zeer te spreken over de prestatie van de koorleden. Ik denk dat we heel tevreden mogen zijn met ons optreden. Ik denk dat iedereen gefocust was op dit moment, 26 april om 1 uur in Zwolle. Vorige week is PEC Zwolle bekerwinnaar geworden. En wij hopen hier vanuit Venray de grote beker mee te nemen. En rond 3:30 's was de uitslag bekend. De internationale vakjury gaf het mannenkoor uit Venray een 9,4 als eindcijfer.
Een hoge waardering waarmee het Venray's koor de 18 concurrenten in de A-klasse achter zich liet. De leden waren na de bekendmaking uitzinnig. Ook voorzitter René Franke was enorm blij. Ja, normaal sta ik nooit met de mond vol tanden, maar ik moet zeggen, in één woord, mega geweldig. Dus een heel feestje gaat er nu ontketenen natuurlijk. Wat is nu verder nog allemaal het plan van de avond? Nou, we gaan dus eerst eens even op zijn nieuw Nederlands chillen. We gaan eens even lekker rustig eten, wat drinken en dan gaan we ons voorbereiden voor de galaavond vanavond. Want tijdens de galaavond moest het koor nog een keer optreden. Op zondag 4 mei kan iedereen uit Venray de mannen feliciteren. Dan is er tussen 2:30 en 6 uur 's middags een receptie in partycentrum De Witte Hoeve in Venray. Tot zover het Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. In verband met de meivakantie is ons volgend journaal op donderdag 8 mei. Aanstaande zaterdag is er een programma van Venray van Toen. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er een kans op buien. Morgenochtend is er veel bewolking en er zijn lange perioden met regen. Later op de dag wordt het droog. Er steekt een matige wind uit het noordoosten op, waardoor het kouder dan normaal wordt. De middagtemperatuur loopt op tot 14 graden. Bedankt voor het kijken en heel graag tot de volgende week.